Yo, hallo, leg me eruit. Yo. Hij zit eerst op slot, jongens, kom op. Hij zit nog op slot, kom op, hier een maatje. Voor de challenge van dit squal hier, moet je mij bevrijden. Je moet er dus de code kraken. Ik stel je een vraag van uit deze bus, dan moet je nog een super moeilijke puzzel oplossen. En de squal die mij het snelst bevrijdt uit deze bus, die wint. On deze challenge, door mij, CBS, oprichten, IKC Bonavacius en de eerste triemen. Ik zit in de bus, ik zit op slot. Je mag dan straks even bevrijden, want anders wil ik de hele tijd in die bus zitten. Dat wil ik natuurlijk net. Maar eerst even een vraag. Ben Jim er klaar voor? Ja! Oké. Je maakt letterpak om. Dan moet je nou het eerste butmaatje. Welke smaak het chips? Lees. Zout. Lijn, jij moet blijven staan. Oh, kom op jongens. Het maakt niet fris, hè? Welke smaak had chips? Maar chip het. Welke smaak had chips? Nou. Oh, kom op. Oh, blauw op je plaats staan. Nee, anders kom je besluit. Oh. Ja, en door is omdraaien zo. Ja. Concentratie. Hier weg. Ja. Dit is goed. Zout. Welk but met in deze zin? Boete, puntje. En green cheese. Maar dat net sinds kind is keer op je op de vries. Ja. Oh. Ja, dit is goed. Briljant. Het volgende but is. Osto. En citroen. Welke smaak vindt er dan in je linkerteen? Oké. Nee, donker omdraaien. Zo, ja, dit is goed. Oké, hier nou, de met chicken margin. Ah, vis. Hier een vis. Jongens, smoken. Het is belangrijk om te weten dat er van de letters niet doorblijven dat je een dekje but van hoeft te marchen. Kom er maar, kom aan. Zo dit de goede code wijzen. Zo dit de goede code wijzen. En wat is daarna? T. En de code. T. En J. Ja! Oh jongens, je bent echt heel goed bezig. Want de officiële eerste tijd van deze dag is 6 minuten en 29 seconden! 6 minuten en 24 seconden! De tijd, ja, van de klasse van Jurdina is 4 minuten en 4 seconden! En de winnaar van de challenge is maar 4 minuten en 4 seconden de eerste triemen! En ik zorg je bij de volgende challenge. Later!